Hier Brandsa, gespannen tegen Duplitzer. Die zagen ze pas in trance. En aan de ogen te zien is ze dat nog steeds. Ik ben benieuwd of hij wat meer actie gaat doen in de zin van aanvallen, Duplitzer. Want ik heb er afgelopen tijden voornamelijk zien verdedigen. Wel de druk op de tegenstander zetten en de ander laten aanvallen. Dan vooral met afweer en terugsteek scoren. Maar nu moet Duplitzer toch misschien iets meer gaan doen dan dat, omdat ze achter staan. Twee zeer geroutineerde schermsters. Die hier de beslissing mogen brengen voor het goud of het zilver. Afstand is klein tussen de schermers. Wat gunstig kan zijn op zich voor de Duitse, want die wil graag het ijzer. In dit geval een dubbel. Toch de aanval inderdaad van Duplitzer, die iets meer moest gaan doen dan verdedigen. En de Romeinse steekt goed mee. Kon ook niks anders doen eigenlijk op dat moment. Om er nog wat uit te halen als het ware. 1-1. Voorsprong 1 puntje voor Roemenië. Er zit wat meer dreiging in Duplitzer. Maar op die dreiging zien we punt. En wordt het verschil 2 punten. Sportief van Duplitzer om een handje te reiken. Om de tegenstander weer op de been te helpen. 2 punten voorsprong. Kan je ermee omgaan? En wat doe je als je 2 punten achter staat? Met nog 2:10, dus nog lang genoeg werkelijke schermtijd. Er zullen meer punten gaan vallen in deze komende periode. Maar op die aanval, dat valt me toch tegen. Die aanvallen van Duplitzer. Met kijkers, wat een fantastische mooie reactie van de Roemeense. Ja, nu moet je aanvallen. Er blijft eigenlijk weinig over. Met 3 punten verschil en nog 2 minuten. Nauwelijks. En daar komt die aanval ook. Denk aan die loper. Daar de blauwe stuk. Durf je? Durf je? Kom erop. Ja, een kwadrubbel in haar voordeel. Van de Roemeense. Verschil blijft gelijk. Je ziet dat Duplitzer toch ook verwacht dat de Roemeense mee gaat steken met de aanval van de Duitse. Dus die lokt ook een beetje uit en wil toch graag het ijzer hebben. Natuurlijk ook belangrijk, want het moet maar 1 lamp zijn. En dan kan je maar beter het ijzer weg hebben. Je zou zeggen, hoe is het mogelijk dat ze in die val nog een treffer maakt? Ja, daar moet ze bij. Hij zal haar daarin moeten sterken. De Duitse coach. Nou, daar gaan we. Met 3 punten verschil. En nog 1:30 te schermen. Maar ze worden binnen secondes gemaakt. Als je maar de goede timing hebt. Jongen, jongen, wat. Ja, Duplitzer staat toch niet echt goed te schermen. Durft zich niet helemaal te geven als ze aanvalt daar. Ze valt half aan, wil dan pareren en riposteren waarschijnlijk. Maar in ieder geval, het verschil is nu wel erg groot aan het worden. Ja, en ik zie het ook niet veranderen in het voordeel van Duplitzer op de manier waarop ze nu schermt. Kijk, ze is te traag, ze is te traag. Ja, ik vind er ook geen agressie in zitten. Als jij als laatste bij een stand waarmee je start verwacht wordt ook dat het moet gaan gebeuren en van jou moet komen. Het is net of ze helemaal vast zit. Ja, op dit moment doe je daar toch weinig aan om dat te veranderen. En dan sta je daar toch als sportster en dan moet je het gewoon doen. Ook al voel je je misschien niet lekker in de partij zitten. Ze heeft geen antwoord op de Roemeense. Nee, en die loopt uit. En die maakt er goed gebruik van. Nerveusiteit in het kamp. Natuurlijk, aan beide kanten nog. Maar zowel de tijd als de stand werken in het voordeel van de Roemenen. En bouwen alleen maar uit. Ze heeft er volledig in de zak op het ogenblik. Concentreren, zegt de Roemeense coach. Ja. Je moet er natuurlijk bij blijven. Het zijn wel een paar punten, maar het is nog niet afgelopen. Nog een minuut. De Duitsers scoren altijd in de laatste minuut, zeggen ze. Dus ja, maar je moet even opletten.
Maar voorlopig scoort de Roemeense ploeg. En die ene treffer van die Duitser in de laatste seconde, dat is op dit moment niet zo waardevol. Daar redden ze het niet mee. 9-3 in de onderlinge stand. Hier weer een parade riposte. Het is ook geen snelheid van de Duitse Duplitzer. Staat gewoon aan de grond genageld. En kan die snelheid niet opbrengen. Een heel voorspelbare aanval deze. Al vroeg zichtbaar waar hij kwam. En daarom kon de Roemeense ook goed afweren. Knap van Roemenen. Nou, dit is mooi meegenomen. Allebei een treffer, dus het verschil blijft gewoon wat er staat. En de tijd en de klok loopt door. Roemenen wel de concentratie goed vastgehouden. Het was elke keer één puntje, meestal voor, soms even tegen. Maar bleven toen goed geconcentreerd. Tot eigenlijk de ene laatste partij dat ze de voorsprong uitbouwden. En de opstelling heeft in het voordeel in dit geval van de Roemenen gewerkt. Omdat Duplitzer niet het verschil kan maken wat nodig was. Nog 36 seconden en een comfortabele stand van 29-20. Eindelijk een treffertje van Duplitzer. Zo te zien gelooft de coach er ook niet meer in. En daar kan ik me iets bij voorstellen als er verschil nu is van 8 punten met die 33 seconden. Dat is de enige manier en dan is een kodoebel natuurlijk toch weer in het voordeel hier van de Roemeense. Die pakt gewoon het puntje lekker mee. Het verschil blijft 8 punten. De tijd ondertussen nog maar 30 seconden en nog wat minder. Eindelijk, daar is hij weer. Ja, de Roemeense probeerde weer een dubbel te maken, maar was iets te laat dit keer. Dubbel is in dit geval voordelig omdat de tijd natuurlijk verder loopt. En de Duitsers er niks mee opschieten als ze allebei een punt krijgen. Daar. Maar ze heeft last van die knie. Ze moet bijna op haar laatste been alles in het werk zetten. Kijk. En als Duplitzer dat ziet, dan zou ze daar misschien nog wel eens gebruik van kunnen gaan maken. Maar 20 seconden, hou je dat nog wel vol met die knie? Niet achter die blauwe lijn. Kijk, daar springt ze omhoog. Ja, de Roemeense zal maximaal achteruit blijven lopen om elke keer wat secondes van de tijd af te krijgen. En de Duitse gaat langzamerhand sprinten naar voren. 14 seconden. En daar komt zelfs nog een treffer. Goed op de hand gestoken. Arm, daar. Nog 10 seconden verwijderd van goud. Allemaal treffers waar ze niets aan hebben aan de Duitse kant. Verslagenheid hier in de Duitse box. Ja, dat was het wel. De laatste seconde stopte mee als het ware. Geeft zich een beetje gewonnen, de Duitse. De Roemeense vrouwen staan in de startblokken. Om het goud te vieren en laten ze afgroeten en elkaar een hand geven. Anders krijgen we een herhaling van gisteren waar dat niet plaatsvond. En toen de Italiaanse coach probeerde via de boeken toch nog weer er winst uit te halen. Het is er niet gelukt. En hier een overwinning voor de Roemeense vrouwen. Een terechte overwinning als we kijken. Zeker naar die laatste partij waar het uiteindelijk om ging. Voor de winst. Duitsland wordt tweede. En China op een derde plaats met het brons. De uitslag van de degen vrouwenteam. Het Roemeense team verdient gewonnen, dacht ik.